en welkom bij weer een nieuwe vlog. Het is vandaag zaterdag 11 juni en ik ga jullie weer een dagje met me meenemen. Ik heb nog niks speciaals gepland vandaag om echt te gaan doen. Vanmiddag is Laurens weg, die is dan niet thuis. Die heeft met de personeelsvereniging van zijn werk een uitje. Dus dat is wel heel leuk. En vanavond hebben we een housewarming op de planning van een nichtje van Laurens. Maar verder, ja, ik denk dat ik eventjes nog een cadeautje ga halen voor de housewarming. En verder heb ik nog niks bijzonders gepland. Maar ja, jullie gaan het zien wat de dag brengt. Ik bedacht me net dat ik helemaal vergeten ben om een blogpost online te zetten. Ik heb die hier wel al klaar, maar ik heb hem dus nog niet ingepland. En eigenlijk plaats ik iedere zaterdag wel een nieuwe blogpost. Dus dat moet ik echt nog even gaan doen. Als je wat hoort op de achtergrond, dan is dat trouwens Laurens. Die is aan het racen. Ja, dus ik ga dat even doen. En dan kom ik zo bij jullie terug. De blogpost staat online. En ik heb die ook meteen gedeeld op Facebook en in wat Facebook groepen. Dat doe ik eigenlijk altijd. De blogpost die gaat over een jaarchallenge die ik mezelf heb gesteld. Ik heb mezelf uitgedaagd om 150 films te kijken dit jaar. Klinkt misschien niet heel veel, maar ik kijk voornamelijk series. Dus voor mij is het toch best wel een uitdaging om 150 films te kijken in een jaar. En ik vertel daarover. Iedere maand vertel ik welke films ik heb gekeken en wat de stand van zaken is. Dat doe ik in een blogpost dus. Ja, ik moet alleen nog even delen op Instagram. Daar deel ik sowieso best wel veel. Wanneer ik een nieuwe vlog heb geplaatst en wanneer ik een nieuwe blogpost heb gepost. Maar ook dingen over mijn dagelijks leven. Dus mocht je dat leuk vinden, dan raad ik je aan om mij daar te volgen. Ik zal eventjes mijn gebruikersnaam in beeld brengen. Ja, nu ben ik dus nog mijn story aan het maken. Dat doe ik in Canva. Ja, ik kan jullie daar wel eventjes wat van laten zien. Dit is een van de 2 storypagina's. Daar heb ik een filmquote op geplaatst. En daar ga ik nog een vraag in Instagram plaatsen. Met uit welke film deze dan komt, deze quote. En dat doe ik dan van mijn topfilm van de maand. En de tweede pagina, even kijken of ik hem naar boven kan toveren. Ja. Dat is dan wat de stand van zaken is van mijn jaarchallenge. Hoeveel films ik heb gezien. En daar komt dan nog een linkje naar de blogpost. Dus dat is de story die ik heb gemaakt. En dat heb ik dus in Canva gedaan. Ik weet niet of jullie dat kennen. Maar daar kun je best wel mooie dingen in maken, zoals stories, maar ook presentaties, dat soort dingen. Dus dat is wel een heel mooi programma. Zo, wij komen net terug uit de winkel, want we hebben even een cadeautje gehaald voor de housewarming van vanavond. Ja, het is best wel een leuk cadeautje geworden. Ik zal het even laten zien. Dit is het cadeautje, een bloemstuk. En hier zitten al wat gele bloemetjes in. En bij dit plantje komen er paarse bloemen in. Ja, echt heel leuk ook met het hout zo. Ik vind dat wel tof, altijd. Ja, heel erg blij met het cadeautje dat we gekocht hebben. Nou, Laurens is ook net weg. Die gaat dus naar dat uitje met de personeelsvereniging. En ze gaan paintballen en elektromotorcrossen, begreep ik. Nou ja, motocrossen op een elektrische motor. En daarna gaan ze nog barbecuen. Dus dat is wel heel erg leuk. Ik moet nog even lunchen. En dan bedenken waar ik zin in heb. Op dit moment nog niet echt. Het is wel al 12:30. Ja. Dus ik moet wel even wat gaan eten. Nou, ik ga het even bedenken. Ik ga even rondzoeken wat we in huis hebben. Ik heb bedacht dat ik een pannenkoekje ga maken van havermout. Ik doe gewoon wat havermout, wat melk, wat bakpoeder en een eitje. En dan doe ik het in de Magic Bullet die we hebben. Mix ik het en dan kan het in een pannetje. Het stelt niet zo heel veel voor, maar ja, wel vrij snel gemaakt om 1 pannenkoekje of 2 misschien. Ik weet niet hoeveel ik ga maken. Om dat dan zo te maken. Want ja, je hebt natuurlijk ook van die hele pannenkoeken mixen. Maar ik vind dat altijd eigenlijk gewoon net wat te veel. En Laurens houdt ook niet zo van pannenkoeken. Dus dan
bakken we het ook niet echt vaak. Ik ga niet voor mezelf een hele stapel pannenkoeken maken of zo. Dus dit is wel een mooie oplossing. En ik heb er wel zin in nu. Dus dat ga ik doen. Nou, dit ziet er super lekker uit. Ik ga ervan genieten. Eet smakelijk. Gisteravond zijn wij trouwens naar Duitsland weer geweest. En ik dacht dat het wel even leuk is om te laten zien wat we allemaal hebben gekocht. We hebben getankt en we zijn bij de DM geweest en bij de Edeka. We hebben niet mega veel gekocht, dus ik dacht nou om hier een aparte video voor op te nemen is misschien een beetje too much. Maar ik ga even kort laten zien wat we wel hebben gekocht. Ik heb deze deo van Nivea meegenomen. Daar heb ik er 7 van gekocht. Deze shampoo van Pantene, dat is een anti-roos shampoo. Die heb ik 2 meegenomen. Deze body lotion van Dove heb ik gekocht. En hier zit een klein beetje zelfbruiner in. Dus daar word je geleidelijk aan wat bruiner van. Dan heb ik nog wat maskertjes meegenomen. Deze van Balea, een vitamine C masker. En dat is een masker met 2 fases. Je hebt eerst een serum, die zit hier bovenin. Die moet je eerst op je gezicht doen en daarna heb je zo'n tissue masker. En dat moet je ongeveer 20 minuten laten zitten. En daar heb ik er 2 van meegenomen. Ik heb deze al vaker gebruikt en ik vind die super fijn. Dan heb ik nog van B-Routine. Ik weet niet of ik het goed uitspreek. 2 maskertjes. Of volgens mij is het meer een peeling dan een masker. Maar op de afbeelding lijkt het net alsof het dan een masker is. Maar dit is een fruitzuurpeeling. En dat zijn er 2. Want je kunt hem doormidden doen. En daarvan heb ik ook nog een enzympeeling. En daar zitten er dus ook 2 van in. Die kan doormidden. En dit is volgens mij echt poeder. En dat moet je dan mengen met water en laten schuimen. En dan op je gezicht doen. Nou ja, ik heb het wel een beetje doorgelezen. Deze 2 ken ik dus nog niet. En die ga ik proberen. Daar ben ik heel benieuwd naar. Nog een navulling voor wattenstaafjes. Van Catrice heb ik deze Youth Repairing Sleep Oil gekocht. En daar zit heel veel retinol in. Ik had eerst altijd een serum van Balea met retinol. Alleen dat flesje gaat iedere keer kapot, waardoor ik dan de helft er niet uit krijg. Dus ik wilde deze even gaan uitproberen van Catrice. Dus ook nog nooit gebruikt, maar ik ben ook heel benieuwd hiernaar. Nog een dagcreme die ik eigenlijk ook altijd gebruik, die van Balea Matte. Dus met SPF 15. En dat is voor de hele gevoelige huid met Q10 en hyaluronzuur. Zonder parfum, parabenen en kleurstoffen. En ik vind deze altijd heel fijn. Mijn huid gaat hier altijd heel goed op. Dan heb ik nog 3 keer deze tandpasta meegenomen. En Laurens had 1 ding gekocht. Even kijken. Hij heeft deze gekocht. Dat is een soort wax. Hij heeft deze de vorige keer ook gehad en hij vond die fijn. Nou, dat is wat we gekocht hebben bij de DM. Ik ga nog even laten zien wat we dan bij de Edeka hebben gekocht. Daarvoor moet ik even naar de kelder. Ook daar hebben we niet heel veel gekocht. Veel van hetzelfde vooral. Dus ik ga even naar de kelder. Nou, wij hebben daar aanmaaklimonade gekocht. En we kopen eigenlijk altijd deze. Dit is perzik met maracuja. 0% suiker. En nog een andere smaak die we eigenlijk nog veel lekkerder vinden. En dat is vlierbessen vertaald. Want hier staat holunder, glutensiroop, 0% suiker ook. En dit is vlierbessen. En die drinken wij ook altijd in Oostenrijk. En die kun je daar dus gewoon kopen in Duitsland. En daar hebben we best wel wat flessen. Ik ga even kijken. We hebben, tel ik goed, 8 flessen meegenomen. Allerlaatste wat we hebben meegenomen zijn verschillende blikjes met Monster. Ik drink het eerlijk gezegd niet of nauwelijks. Laurens drinkt 1 of 2 keer in de maand een keer een blikje. En in Duitsland hebben ze heel veel verschillende
smaken. Dit is nog lang niet alles van wat zij hebben. Volgens mij zijn die niet heel veel goedkoper daar, maar ja, wel veel meer keus hebben ze er. Nou, dat was alles wat we hebben meegenomen uit Duitsland. Niet heel veel, maar toch wel de moeite waard om het te laten zien. Ik ben net op de fiets even naar het centrum gegaan om een pizza te halen voor straks. Nou, zoals je zag heb ik ook al een tijdje in de tuin zitten lezen. En ik lees op dit moment dit boek van de Biep van Jane Austen. De Abdij van Northanger. En hij scoorde op zich best wel goed op Goodreads. Maar ik ben op de helft. En het gaat voor mijn gevoel echt nog steeds nergens over. Echt allemaal conversaties over koetjes en kalfjes. En dat je denkt van waar gaat het nou naartoe? Het blijkt wel een mooi liefdesverhaal te zijn. Maar op dit moment is er nog niet zoveel liefde in het spel. En vooral ja, allemaal roddelverhaaltjes en conversaties. Nou ja, ik zit ook echt voor het eerst een beetje te twijfelen of ik dit boek überhaupt nog uit ga lezen. Omdat ik al op de helft ben. En op de helft en dan nog steeds niet echt een goed verhaal. Dan twijfel of het de moeite waard is. Maar goed, voor nu ben ik even klaar met het lezen. Ik ga even een serietje kijken. Het is eigenlijk te mooi weer om binnen te zitten. Maar ik heb echt even... Ik heb het warm en ik wil eventjes rustig kunnen zitten nu. Ik kijk trouwens nog steeds de Vampire Diaries. Dat had ik in de vorige vlog ook verteld. En ik ben nu bij seizoen 4, geloof ik. Bijna op het einde van seizoen 4. En ik vind het nog steeds een heerlijke serie. Ik heb die hele serie natuurlijk al een keer gezien. Heel wat jaren terug. En er is best veel wat ik niet meer weet. Maar ook verschillende dingen die ik nog wel weet. Maar ik vind het gewoon lekker om niet te veel hoeven na te denken en die serie te kijken. Dus ja, dat ga ik doen. Smakelijk eten! Laurens is onderweg naar huis. Ik heb me alvast omgekleed en opgefrist. Dus dan kunnen we dadelijk naar de housewarming. Ik weet niet zeker of ik daar kan filmen. Maar ik ga het proberen. Dus dan merken jullie vanzelf of er nog beelden komen. Zo, het is alweer de volgende dag. Ik heb niet meer gefilmd, zoals je ziet. Het was wel heel gezellig. De housewarming was echt... ze hadden groots uitgepakt. Het was meer een tuinfeest dan echt een housewarming. Ze hadden echt een tent staan en een frietkar gehuurd. En nou ja, het was echt heel groot. Heel leuk. We zijn daar rond 11:15 denk ik ongeveer gegaan. En toen zijn we nog naar een klein festivalletje geweest in de buurt. Op den Toffel heet dat. En dat was gratis entree. Dus de zus van Laurens ging daar al naartoe. En nou ja, wij hebben even aangesloten. Nog tot 1 uur geloof ik. Dan, ja, rond die tijd was ook het einde geloof ik. Ja, dus dat was ook heel leuk. Nou, het is in de tussentijd alweer 12 uur. Ik kom net uit de douche. Zie je volgens mij ook wel een beetje aan mijn rode gezicht. Een beetje te warm gedoucht. Rond 1 uur begint Formule 1. Dat gaat Laurens kijken. Misschien dat ik mee ga kijken. Weet ik nog niet zeker. Soms kijk ik mee, soms niet. Ligt eraan of ik daar zin in heb. Maar ik ga even opruimen in huis. Want het is een beetje een zooitje in de keuken van het ontbijt. En misschien dat ik daarna wat ga lezen. Of Formule 1 kijken. We gaan het zien. Ik had gisteren al verteld dat het een struggle was om door dit boek heen te komen. En ik heb besloten om te stoppen met het lezen van dit boek. Want ik vind het gewoon geen leuk boek. Dus ja, dan is het ook zonde om ermee verder te gaan. Wel jammer dat ik dan al op de helft ben, maar ik vind hem nog steeds
het gaat gewoon nog steeds nergens over. Het gaat nog steeds over koetjes en kalfjes. Weinig verhaal. Dus ja, ik heb besloten om te stoppen. Dus ik ga een ander boek lezen die ik op de e-reader heb staan. En dat is dit boek. Even kijken of je dat kunt zien op de camera. Dit boek, Koninginnen, van Kender Blake. Geen idee. Ik weet dat het over 3 zusjes gaat dat strijden om 1 troon. Ik ben heel benieuwd. Ik ga het gewoon lezen en dan gaan we het zien. Het is wel bijna 1 uur, zag ik. Op mijn telefoon. Het is 1:10. Laura zit al helemaal klaar om Formule 1 te kijken. Dus misschien dat ik even mee ga kijken zo. Maintaining a good lead, but I tell you what, race pace here today is looking stronger for. And it is Max Verstappen's first win at Baku, his 5th win of the season, and for Red Bull as well. There. Kopenhagen. Dat mag alles niet. Maar ze hebben wel een paar regels. Ze hebben wel regels. Het is alweer maandag en ik ben gisteren helemaal vergeten de vlog af te sluiten. We zijn gisteren nog bij de Griek uit eten geweest met de ouders en de zus en de vriend daarvan van Laurens. Dat was wel heel gezellig, dus het is ook wat later geworden. We zijn daarna meteen naar bed gegaan omdat we vandaag weer moeten werken. Dus bij deze ga ik de vlog afsluiten. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!